Max. Hi. Hoe gaat het met je? Ja? Ja. Mogen wij binnenkomen? Ja. Max woont op een hele bijzondere plek. Hij is het enige kind dat op het Rokin woont. Het Rokin is een straat in het hartje centrum en ligt tussen de Dam en de Munttoren. Hoeveel kinderen wonen er op het Rokin of ben jij de enige? Enige. Echt waar? Ja. Ja. Maar hoe is dat dan? Zullen we naar binnen lopen terwijl je dat beantwoordt? Oké. Eigenlijk. Ja? Het kan leuk zijn, maar je kan niet buiten spelen. Maar daar heeft de slimme Max iets op bedacht. Kun je dan ook alles doen? Kun je voetballen? Nee, dat kan niet. Je kan geen balletje trappen. Jawel. Oh ja, waar dan? Gewoon hier. Echt, of hier. Tegen de muur. Moeder dan niet boos? Dat heb ik wel eens een keer gedaan. Ja, toen? Ze werd niet boos. Nee? Nee. Wat ik bijvoorbeeld ook leuk vind. Bijvoorbeeld een Lego maken of tv kijken. Max weet al wat hij wil worden. Ik denk politie. Ja? Of glazen wassen. Dat er geen kinderen in de straat wonen is voor Max geen reden om geen vrienden te maken. Ja, van een van die buren heb ik een vriend. Oh, een grote mensenvriend? Ja. Oké, en waar praten jullie dan over? Die laatste keer heb ik gepraat over Lego. Toen heb ik mijn briefje laten zien wat ik allemaal wou van Lego. Box, doeg! Doeg!